Yo mensen van Golden Power Productions, welkom bij de vijfde aflevering van Daylight. Dit is een horror game en deze horror game wordt bestuurd met de smartphone, dus best wel grappig idee. Allereerst, ik heb vandaag niet zoveel zin in horror games, om het feit dat je daar keihard van gaat schrikken. En ik kies hier een beetje tegenop, want ik weet hoe dit spel is. En dit is echt de eerste horror game waar ik echt op volle borst zat te schreeuwen omdat er een of ander monster achter me stond. Dat heb ik zelfs bij Amnesia niet echt gehad. Dus het wordt leuk. We zitten nu in een... We hebben de hele tijd in een gedeelte van een ziekenhuis gezeten. En nu zitten we in het gedeelte van een normaal huisgeval. Dus ik ben heel benieuwd. Ik heb echt frisse tegenzin vandaag. Ik heb wel zin om iets op te nemen, weet je wel, maar ik heb gewoon geen zin om kaart te schrikken, zeg maar. Dear Mercer, the maintenance staff has finished the modifications to your office that you asked for. Also, per your request, I've made sure to only let certain staff work on small parts of the larger project. Your new desk should be fully functional now. Judy. Dankjewel, Judy! Okay. Het lijkt wel dat mijn instellingen helemaal verneukt zijn. Ik heb net een nieuwe update geïnstalleerd en helemaal sensitivity is weer omlaag. Prisoner 85 of 85 has been under my direct observation for the past week. No change in temperament. He seems to have contacted some sort of virus. Oké, die gast is dus ziek. Ben je fucking ziek, man? Oké, even... Ik weet niet wat het is, man. Ik speel het nou voor het eerst sinds 3 weken of zo. Het lijkt wel dat heel mijn sensitivity weg is. Of het ligt aan mijn muis of zo. Ik gebruik wel dezelfde muis, dus dat kan bijna niet. Oh, ik heb hier zo weinig zin in. Maar jullie wilden dat ik Daylight ging spelen. Om mij uit te lachen, hè? Oké. Without our participation. Ik vertrouw deze shit al niet. Ik wil mijn brightness omhoog, dan kan ik het beter zien. Wat een kut toch. Kan dat hier? Oh, hier. Gewoon op het allerhoogste. Because... I don't know why, actually. Kan mijn resolution ook iets? Nou, fuck dat. Alright, main. Oh, deze shit kan je nog... Wat? Maar yo, ik deed gewoon... What the fuck? Oké. Okay. Ik deed het gewoon goed, man. Wat is dit? Maar yo, what's happening? Ja, flares protect you, maar ik heb geen flares. Ik heb wel glow sticks, maar ja, daar ben ik geen kut aan. Oh, nou slaat hij op. Leuk. Leuk. Het ziet er heel gezellig uit en zo. Maar ja, dat ziet het hele spel. Oh, wat is dat zeg? Oké. Oh, misschien had ik hem even moeten wachten mee. Dit ziet er echt heel leuk uit, dit. Heel gezellig. En uitnodigend. En ik heb mijn flair verneukt. Oké. Okay. Shall we go? Zal ik er omdraaien? Hoi! Oh. Dit werkt niet. Oh, nog meer flares. Maar goed. Dan zijn we veilig. I guess. Maar wat doen we hier? That's the question. Jos, wat zeg je dat raar? Ja, ik. Ik weet niet wie jij bent. What the fuck? Iemand heeft zijn ding laten vallen. Oh, hier moeten we in. Oh, dit is de key. Key gevallen. Oké, hoe moest ik ook weer mijn map openen? Met M. Dat is vrij logisch. Oh. Ik doe vandaag ook maar een korte aflevering trouwens, want ik moet zo meteen naar de kapper. En de kapper gaat om 4 uur dicht en het is nu... ik weet niet hoe laat het is.
Eens even checken. Het is nu 2:00, dus ik moet deze video ook nu uploaden vandaag. Dus ja, ik ben nu hier. Eet mij doden. Kijk ook hierin. Nee, dat is niet mogelijk. Oké, we doen even glowstickie. Want dan kan ik misschien kijken waar nog andere shit in kastjes zit. Maar je kan hier niet in en zo. Dat vind ik raar. Hallo. Weet je wie er meer raar is? Je moeder, wat de fuck is dit? Er ligt iets. Information. Oké. Weet je wat het kutte aan dit hele spel is? Als je omdraait, staat er iemand achter je. Meestal. Maar het leuke is, meestal word je wel gewaarschuwd, soort van. Maar ja, dat is niet altijd. Dan moet de eerste op onderzoek uitgaan. En dat vind ik heel vervelend, want ik weet niet waar ik heen moet. En dat is kut. Je zit hier ook echt heel gespannen. Dus als er zo meteen een schrikmoment komt, dan ga ik echt letterlijk dood gewoon. Oh, hier een kastje! Eine kast! Glowstick to find clues. Oh, weer een glowstick. Ik heb veel te veel glowsticks. En er zijn veel te veel deuren, dus ik weet niet wat de fuck ik allemaal aan het doen ben hier. Don't kill me. I am very nice. Ik ben heel aardig. Soms. Oh, hier, ik kan er wel in. Oké, chill. Oh, ik kan het wel oppakken. Want ik moet briefjes zoeken. En ik heb nu 1 van de 6, dus ik moet er nog 5. Nee. En nu zijn de beesten losgebroken, dus dat wordt helemaal kut zo. Officer Stryker is currently being suspended without pay full notice. En dat soort shit. Maar waarom zit er trouwens een gevangenis? In een ziekenhuis. Dat is vrij apart. Oh, ik heb weer flares. Woehoe. Met die flares, zeg maar, want als je het niet snapt, dan jaag je de demonen weg. Maar altijd als ik zo'n demon zie, dan schrik ik me helemaal de tering en dan heb ik niet zoveel tijd om op die flare te drukken. En met... Ah, zit iets achter me! Oké, check it out. Kijk, hè, flare? Oh. Ik dacht, er zit er een achter me, maar... Helaas, pindakaas. Oh, hij is al weg natuurlijk. Logisch! Oké. Oh, ik heb de tweede. Woe, ik heb de tweede! We zijn chill en cool. Oké, als we nou snel die andere vinden... Dan hoeven we niet zo bang te zijn de hele tijd. Hier, gewoon hierheen. En dan... Fuck. Oh, hier zijn we al geweest. I'm good. Wat? What the fuck is dit? Wat een neuk! Waar ben ik? Wat ben jij? Oh joh, je staat in de fik! Dat is niet gezond. Ik snap daar eentje in de kut van. Oh, deze kan open. I guess. Ga open dan. It's empty. Er zit er eentje achter me. Ergens. Achter me. Dus ik ga gewoon niet achter me kijken. Ik blijf gewoon met mijn gezicht tegen de muur aan staan of zo. Hallo? Ga je nog open? Va? Inventory full. Ja. Fijn. Ik zoek briefjes. In mijn gut. Ik zoek een briefje. Oh, hier. Briefje. Hallo? Briefje? Waarom zit hier niks in? I don't like this shit. Wat zijn mijn briefjes? Ik zoek briefjes. En dan blijf maar... Waarom doe jij niks? Jij bent een beuk. Je bent een insect. Right. Ik heb echt geen idee wat ik doe. Dit ziet eruit als een gezellige gang. Ben ik hier al? Ja, ben ik ook al geweest. I'm a good. Het werkt niet.
Oké, hoe lang ben ik al bezig? Ik ben al een tijdje bezig, maar ik heb even geen tijd om verder te gaan. Ik hoop dat je het wel leuk vond om mij zo angstaanjagend te zien. Ik wil misschien volgende week een keer een langere aflevering maken. Ik ga het misschien ook een keer livestreamen of zo. Bedankt voor het kijken. Ik ben niet heel erg geschrokken, maar ik ben wel vrij bang. Dus ja, noemen we een pussy, maar het is echt fucking creepy deze shit. Want ze kunnen op ieder moment achter je staan. En je moet zeg maar wel eens omdraaien als je bij een doodlopend stuk zit. Dus ja. Bedankt voor het kijken. Druk op duimpje omhoog. En ik hoop dat je het leuk vond. Ik weet dat het niet de leukste aflevering ooit was. Maar het kan even niet anders. Het spijt me heel erg. Ik doe ook mijn best. Dus om jullie te vermaken. Dus mensen, bedankt voor het kijken. Druk op duimpje omhoog. En ik ga van de ladder. Ik leef nog trouwens. Dat is ook wel een mooie positief dingetje voor het einde van deze video. Nu verkrijgbaar speciaal voor het WK, het Jules shirt, te vinden op goldenpowershirts.spreadshirt.nl. Nu tijdelijk met 15% korting als je de code MYSHIRT2014 gebruikt. Ik zou het wel weten.